Wil jij ook de charmes van een koeienvlaai? Je stinkt uit je bek. Of de positiviteit van Gargamel? Een drama, een hel. Of wat dacht je van de moederlijke warmte van Clinton? Het lijkt me echt verschrikkelijk om een zoontje te krijgen. Lieve meiden, pak allemaal je champagne. Waar is mijn champagne? Dankjewel, mocht eerder. Pak allemaal je champagne en je lipgloss en ga er lekker voor zitten. Want we gaan kijken naar Lang Leven de Liefde. Maak dat de wereld draait. Wat maakt dat de dagen van goud? We gaan kijken naar Rosa en Dude, waarvan ik de naam niet meer helemaal weet. En het enige wat we moeten weten is dat Rosa erg moeilijk heeft. Is zo. Dat was heel slecht Nederlands. Anyway, ze zegt dat ze een beetje moeilijk is. Wie niet? Ik ook. Zeker in mijn Nederlands. Laten we gaan kijken. Maar het viel mee hoe spannend het was. Afgelopen week heb ik ook wel 2 keer erover gedroomd. En dat was echt een drama, een hel. En toen dacht ik echt van, oh jee, het zal toch niet. Oké, een drama, een hel, het zal toch niet. Dat komt natuurlijk vanuit de zenuwen. Het komt alleen wel pittig over. Het zal toch niet zo als in mijn droom worden, weet je wel. Echt. Leg eraan wat je droom was. Nou, verschrikkelijk. Valt mee of valt het tegen? Nou ja, ik heb altijd, net als alle dames, een hele lijst. Nou, alle dames, een hele lijst. Pak heel even mijn map erbij en ga naar 203B. En daar zie ik dat hij een gestreken blouse heeft meegenomen. Dat is fijn. En door. Ja, dat geloof ik graag. Maar de indruk is goed, de eerste indruk? Nou ja, ik denk het. Ze vraagt hier of hij ijdel is. Ben je heel ijdel? Ja, ze zeggen van wel. Oh ja. Ja, ik ga denk zeker 1 keer in de week aan de kapper toe. Oh, dat is veel. Ja, 1 keer in de week aan de kapper toe. Ik wil er wel verzorgd uitzien. Probeer ik wel zoveel mogelijk te doen. Sommige mannen hebben iets te veel bevestiging nodig. En sommige van jullie kunnen daar iets te veel in meegaan. Van, oh, maar je bent ook helemaal geweldig. En dat hoeft natuurlijk niet. Maar kijk, als jij al iets negatiefs begonnen bent of een bepaalde toon hebt gezet, kan helemaal. Maar geef hem dan ook net wat meer bevestiging en kom wat warmer over. Ik ben echt een slons. Ja, maar dat kan ik ook zijn hoor. Ik ken ook zo'n hele. Ik ben het altijd. Ja, maakt het niet uit. Oké. Nou, dat is natuurlijk wel leuk als je daarop terugreageert als hij er iets op zegt. Maar ze gaat eigenlijk heel snel weer terug naar haarzelf. Dus ik ben slonsig. Hij gaat wel haar tegemoet in wat zij zegt. Dus ook te zeggen van, ik ben ook een beetje slonsig. Maar daar gaat ze weer helemaal terug naar zichzelf en zegt, maar ik altijd. Dus hij komt haar wel tegemoet en zij niet. Dat valt me hier op. Wat voor werk doe je? Ik ben uitvoerder. Uitvoerder? In een aannemersbedrijf. In een aannemersbedrijf, oh. Ja. En dan bouw je? Ik bouw vrijstaande woningen bouwen. Je bouwt vrijstaande woningen? Ja, wel luxe allemaal. Oh. Ik zal je een foto laten zien van het huis wat ik heb gekocht. Ik heb begin dit jaar een huis gekocht. Dat doe je netjes. Ik heb namelijk wel een vrijstaand huis gekocht. Kijk, oude boerderijwoning. Hier heb je heel veel te doen. Ja. Het is echt verschrikkelijk. Echt, het is een hel van binnen. Het valt echt niet mee. Echt, het valt niet mee. Zo erg? Er moet eigenlijk een heel nieuw pand komen. Oh. Het dak is verrot. Aan alle kanten. Aan deze kant is het dak ingestort. En aan de achterkant is ook het dak ingestort. En het vierkant is verrot. En er zit al boktor en houtworm in. En de fundering is niet goed. Ook niet. Het is ook onbewoonbaar. Ook nog. Ik woon er niet. Ik heb het wel gekocht. Zag je wat daar gebeurde? Ja, misschien moet je het heel even terugkijken, want het was wel heel subtiel. Maar wat er gebeurt is, zij gaat vrij negatief over haar huis beginnen. En hij geeft een aantal opzetjes om dit gesprek een positieve wending te geven. Alleen, ze heeft het niet echt door. Je koopt iets waar je niet kan wonen. Ja. Die watermeters zouden vervangen worden. Dus ik moest die put moest ik leegscheppen. Daar zaten kikkertjes en salamandertjes. En ik had bij één salamandertje zijn handje afgehakt. Toen heeft mijn moeder hem uiteindelijk doormidden gehakt. Mijn moeder zegt, ja, hij gaat toch dood. Ja. En hij heeft nu, je hebt zijn hand afgehakt. Ja, arme Gino, die weet het ook allemaal niet meer. Ik bedoel, eerst wordt er een hand afgehakt. Dan moet hij ook nog door het midden worden gehakt. Dood worden gemaakt. De huis is niet meer in orde. Boktoren, die nemen de wereld over. Ja, ik zou ook ja zeggen. Til je date op en neem haar slash hem mee in je armen. Oh nee, ik moet tillen, ja. Hè? Dat kan ik wel. Kom maar, hoeveel weeg je? Weet ik niet. Oh.
En hoe zwaar ben ik? Ja, wel zwaar. Ze zitten hier spelletjes met elkaar te spelen met allemaal opdrachten. En wat ik heel erg leuk vind aan Rosa is dat ze er helemaal in meegaat en hem dus zelfs oppakt. Lekker gek. Absoluut niet mee. Knuffel elkaar 1 minuut lang. Nou, 1 minuut. Je stinkt uit je bek. Je stinkt uit je bek. Vinden we dat klasse of vinden we dat niet echt klasse? Kijk, er zijn natuurlijk een aantal woorden die aangeven waar jij ongeveer staat en met wat voor een man jij ongeveer wilt daten. Dus klauwen, bek, kop, nou, het kan allemaal prima. En als jij geen gentleman wilt daten, dan is dat ook meer dan oké. Maar ik denk niet dat een echte gentleman valt op dat soort woordgebruik. Ja, ik ga de andere kant op. Ik rook, hè? Ja, ik ruik het. Het is echt vies. Ik heb een zoontje. Je hebt een zoontje? Ja, die heb ik om het weekend heb ik hem. Hoe oud is hij? 6. 6? Ja. Die is al 6 jaar. Wat? Oké, ze is behoorlijk in shock. Je was 20? Ik was vroeg bij je. Je ziet hier ook dat hij al ongemakkelijk is om het te zeggen. Oh, ik moet even... Je bent vader. Ja. En de manier om er dan niet op te reageren is wel... Zoals ze zo doet. Oh, dat maakt echt... Wow. Ja, soms dan zie ik een kind en dan denk ik alleen maar... Ik ben zo blij dat ik nog geen kind heb. En daar doet ze ook nog een schepje bovenop. Ik ben zo geen moeder. Ik voel mezelf nog een kind. Ja, het is gebeurd. Het lijkt me echt verschrikkelijk om een zoontje te krijgen. En als je dacht dat ze klaar was, doet ze er nog een schepje bovenop. Ik heb nog niet zo'n kinderwens. Maar als ik dan een kind krijg, dan wil ik absoluut een meisje. Anders stuur ik hem terug. Doei. Nee. En hier wil ik graag op inhaken. Hier zien we een duidelijk verschil tussen perspectief en perceptie. Perspectief, dat hebben we allemaal. En dat is vanuit je ik. Dus, zoontje, niet handig. Oké, prima. Maar wat we vaak missen, is perceptie. Perceptie is het geheel zien, hè? Dus ook wat hij ervan vindt. Misschien is het wel de belangrijkste persoon in zijn leven en wilt hij niet meteen die afwijzing voelen? Of vindt hij het überhaupt al spannend om erover te praten? Misschien is het ook wel aardig als je een aantal vragen stelt van, wat voor een type is je zoontje dan? Hè? Wat maakt hem nou blij? Dat maakt je een veel warmer en empathisch persoon. Wat zijn goede eigenschappen? Mijne? Ja. Ik vind het heel lastig om te zeggen, zeg maar, van wat zijn je goede eigenschappen? Wat over zijn jezelf. Slechte eigenschappen? Dat is meestal makkelijker. Slecht, ja. Dat weet ik eigenlijk ook niet. Nee? Ik kan toch wel 1 slechte eigenschap noemen? Leuk punt, want hier zie je ook meteen dat ze toch het wat makkelijker vindt om over het negatieve te praten. Dat zegt ze hier ook letterlijk. Nou, wat zijn je slechte eigenschappen? Want dat is makkelijker, maar dat is niet voor iedereen zo. Mijn slechtste eigenschap is dat ik rook. Stel dat het iets wordt tussen ons, dan wordt het dus nooit zoenen. Doe je de prullenbak leeg? Ja. Doe je ook de afwas? Ja. Ik heb altijd het idee van ik kook en de ander doet de afwas. En als die ander kookt, dan doet die ook de afwas. Nou, dat is natuurlijk een topdeal. Ik kook en jij doet de afwas. En als jij kookt, dan doe je ook de afwas. Lekker makkelijk toch? Want ik heb echt een hekel aan de afwas. Wat je hier ook hoort is, ik. Denken vanuit het ik. Het is niet wat hij belangrijk vindt. Jij, doe je koken. Doe je de afwas. Doe je de prullenbak legen. Wil je mijn hele huis opruimen? Wil je anders gewoon mijn hele leven overnemen? Dan hoef ik niks meer te doen. Want je geeft er niks voor terug. Of papieren bordjes, plastic bordjes. Ja, dat kan ook. Of ik zet het gewoon in bad. Je moet de afwas doen. Het liefste moet je ook koken. En als je het niet doet, dan zet ik mijn afwas in de douche. Oké, ja. Komt totaal niet slordig over, gelukkig. Moet ik iets veranderen? Nee. Er is toch wel iets wat je vervelend aan me vindt? Nee, kom op, 1 klein dingetje. Mijn haren. Dat ik zo druk ben. Nee. Dat ik veel praat. Oké, en dit vind ik gewoon wel moedig. Ze zet er ook wat grapjes in, zoals over de rode haar. Maar ze staat open voor kritiek en dat kan ik wel waarderen.
Ze heeft ook zelf kennis, want ze weet dat ze wat druk is. Misschien hebben mensen dat ook vaker tegen haar gezegd. Moedig. Dit was Lang Leve de Liefde. Leuk dat jullie hebben gekeken. Ik vond het leuk om dit met jullie samen te doen. En met jullie champagne en met jullie lipstick die nu helemaal over de hele camera heen zit. Dankjewel. Ik zie jullie graag weer bij een volgende aflevering. Vergeet niet te abonneren en geef een duimpje omhoog als je het leuk vond. Tot de volgende keer. I was a sight from my soul.